een auto. Cornelia komt de kamer in. Tomke, Romke, Ze glimt hielendal. Zo blied sjot ze. kom gauw. Ik moet je met sjellen. Is het een verrassing? Een hele grote verrassing. Nou, wat is die verrassing dan? Die zit poeten door op het pleintje. Kom ik gauw mee. In optocht rennen ze naar Boetenta, het pleintje op. Romke en Tomke sjoggen om haar heen. Ik zie geen verrassing. Ik zie alleen nog een rede auto. Een auto? Is die van die, Cornelia? Oh, joepie. Dat is toch wel een rijbewijs? Die heb ik correct hellen. Zie maar. Ja. Romke en Tomke rennen om de auto heen. Alles zit erom. Lampen, bumpers, een antenne en nog volle meer. Zullen we een eindje te rijden met de nieuwe auto, Cornelia? Oh, ik moet voor de hele week nou boodschappen maken. Oh, dat geven we mooi met de auto doen. Cornelia brengt Romke in een huis. Hé? Dan zet ze Tomke op de achterbank in het autostoeltje en maakt ze zijn riem vast. Toe, Cornelia, gaan we nou? Cornelia zal in de auto stappen. Ach, wat stom van mij. Had ik mijn tas in de kamer stilzitten. Ik ben er zo uit, Tomke. Oké. Ze draaft voort. De deur van het huis stiet nog een eindje open. Ik moet in mijn auto. Hé? Wat zeg ik daar? Oeh, de deur van de auto stiet open. Dat komt mooi uit. Romke sloept naar de auto. Tomke had niet in de gaten. Hij shot naar boeten. Ik kroep kou onder de voorbank. Dan kunnen Tomke en Cornelia maar lekker netje. Daar komt Cornelia alweer aan. Zo, even de deur dicht, man. Tomke, kun je die auto door een keer krijgen? Nee. Nee, de deur zit op het slot. Hoe kan dat, Cornelia? Dat is een bellenslot. Dat kan bijna net hier, meidje. Oh, dan kan ik er net uitvallen onder het rieden. Correct. Even later riet Cornelia voorzichtig het pleintje aan. Ze shot naar alle kanten. Dan jouwt ze gas en riet ze de dik op. Romke leidt onder de stoel. Zo nou en dan bonkt zijn lietse kop in de onderkant van de autostoel aan. Auw, dat klim in kop. Kan het net wat zachter? Wat vies ervan, Tomke. De auto riet als een tatje. Kist net harder, Cornelia. Lekker racen over de dik. Nee, dan mag je net zo hard rijden, Tomke. Tja, er is dit een boord van 50 kilometer. Het is hier heel te rook. Pas op, we ging de bocht om. Cornelia stuurt de auto een orenstreut in. Romke skoot van de ene naar de orenkant onder de stoel. Auw. Oh, die stutje zit in de knoop. Oh. Oh, wat wie dat? Ik jette wat. Hast toch ik wat jet, Tomke? Nee, ik jer alleen op de motor van de auto. Zit er eigenlijk een toeter op de auto, Cornelia? Ja. Als ik hier op het stuur trouw, dan begint de klakson te toeteren. Dat het maar alleen maar dat een gevaar is. Ze ben haast bij de supermarkt. In de straten leidt een verkeersdrompel. Dan kunnen de auto's net te hut rieden. Bonk. Cornelia riet er heen. Bonk. Romke knalt warm uit zijn kopje in de stoel. Oh, nou heb ik nog een beeld op mijn kop. Ik ja, Romke. Echt weer. Hij zei, oh, nu heb ik nog een bult op mijn kop. Wacht je, dan zet ik de auto op het parkeerterrein van de supermarkt. De auto staat stil. Cornelia ziet het onder de autostoel. En waar shot ze daar? Romke, to dikke togeniert. Bist toch stiekem in de auto kropt? Woest nou ek in een nieuwe auto, Romke? Nou, ik zie niet door die nieuwe auto. Een grauwe poot op mijn kop heb ik ervan krijgen. Liet maar maar mooie pipootjes erin. Oh, wat mat we nou met daar, Romke?
Dan mag je net in de supermarkt komen. Ik weet al wat. Romke kan wel op die nieuwe auto passen, Cornelia. Als wij boodschappen doen. Oh, dat is een goed idee, Tomke. Ja, Dat wil Romke wel. Geen 1 mei in de buurt van Cornelia haar auto komen. Dat wil oppassen Romke net leien. En als Cornelia en Tomke weer omkomen met een karre boodschappen, zei Cornelia: Du bist de beste autopasser van de hele wereld, Romke. ja, Romke. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.